Ik had iets afvalinspiratie van mooie verhalen. En nou, ik zal je vertellen, ik ben weer in de Doorlied geweest voor een interview met Ray Wilson. De onbekende zanger van Genesis. Want toen Phil Collins besloot dat hij vet wordt, toen in de auditie diende voor een eigen zanger. En dat wilde dan Ray Wilson. En 2 jaar later, 2 jaar bij de band jongt en toen wie Genesis is gebeurd. Want ja, dat sloeg toch naar het echt aan. Want ja, Phil Collins is toch wel ooit het grote gezicht geweest. En probeer dat maar eens even na. Ray Wilson kon het net. Maar Ray Wilson is een hele goede muzikant, een uiterst sympathieke man. Ik ben uitgebreid met mijn peteer geweest, want ik vond het wel weer een nieuwsgierig stukje in de geschiedenis van de popmuziek. Want als het dan terug is naar de tijd dat Phil Collins voortging, er stond de wereld op elkaar. Genesis is die zanger kwijt. En de auditie die volgens kwam, de hele wereld weer erop gericht van wie wordt een eigen zanger. Ray Wilson zei ik, mijn eerste optreden wie... alleen voor de pers uit de hele wereld. Ze willen alle keer invliegen van naar Londen om hem als een eigen gezicht van Genesis te zien. Ja, hij zei, dan moest van zo verschrikkelijk volle verwachtingen verdwan. Nou ja, hij zei, ik heb me er eigenlijk nooit zo verschrikkelijk druk om maken. Maar ik dacht van, ja, het is toch wel heel nieuwsgierig hoe dat toen zo groot wezen kan. En hoe dat Sint-Werk dan weer helemaal slonken is. Dat iets wat, nou ja, wat net meer, wat vrij onbeduidend is. Vond ik wel heel bijzonder. Maar ja, goed, om nou een lang verhaal kwart te maken, want ik mag graag lang vertellen als je met de crisis bij hem zit. Even een heel kwart te maken, de poes die valt mij bij. Daar op de achtergrond. Ray Wilson komt volgend jaar met Genesis Classics naar Nederland. Phil Collins die is helemaal down en depri en drugs en drank en zo. Maar die herstelt zich, die gaat volgend jaar ik optreden. Dus Genesis 2. Stel ik optreden van boekt. En wat krijgen we, maar om het verhaal helemaal mooi, echt een crisisverhaal te maken. De oorspronkelijke bezetting onder leiding van Michael Rutherford van Genesis. Die had ik zei, jongens wij gaan volgend jaar ik wat toeren. Dus nou hebben we volgend jaar 3 Genesis op tour. En dan kan je maar kiezen, in de Minnemutten. Waar gaan we naartoe? We kunnen maar kiezen, we kennen alle 3, we kennen naar Ien, we kennen helemaal nergens in de game. Want dan heb ik toch een ooralternatief. En ik zit nou toch mooi bij de crisis bij, maar er moet een crisisverhaal bij. Dus ik heb van een week sprutsen via beeldtelefoon. Dat is ook heel mooi, dat werkt prachtig, FaceTime. Dat is ook een beetje science fiction. Maar dominee Hezekiah Walker uit New York, uit Brooklyn, waar hij een geweldig succesvolle cirkel heeft. Want in Amerika dan gaat het toch al om succes, waar hij elke snij 1000 mensen treft. En waaronder een prot hiphoppers, want hij wordt ik wel gekserend de hip-hop dominee neemt. Hezekiah Walker en zijn rechterhand, Greg Wiggins, die komen naar Nederland met een koor, de New York Gospel Stars. En ze hebben een eenmalig optreden in Hogeveen, of all places. Dat denk je in Amsterdam, Rotterdam, maar nee, in Hogeveen. Maar ja, dat komt dan ook weer omdat ze op tour binnen te Duitsland, Hogeveen leidt hierbij. En dat was een heel bijzonder inspirerend gesprek. En ja, wij sloegen bijna aan de hele week het interview sloegen wij aan het zingen van gospels. En om nou net weer in gospels uit te barsten, zou ik zeggen, ik hou mij nou gauw stil, want ik weet de crisis ben met de muziek verder in Nederland. Want ik wil net betrapen worden dat ik hier onder de crisis ben met crisis ga zitten jongen. Let me hear the worshiper! Because all the praise belongs to God. Here we go. Every praise is to our God. Every word of worship. With one accord. Every praise. Every praise. Is to our God. Come on, everybody, sing hallelujah. To our God. Glory, hallelujah. Is due our God. Come on, say every praise. Say every praise. Is to our God. Y'all know how we do it. Take it up. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Come on, say every praise. Every praise is to our God.